Bij woon naar zakkes, bij jou die mis het, oh, daarmee moest ik blozen, joh. C'est vraiment, do Québec, mais d'abord, donc quelqu'un qui a chico dans mes bras, c'est sur la phobie, oh, 3 minutes à peu près, déjà. Et nous, ces gens, on va clan une à la autre, voilà. Après, c'est un kerbel gâteau, oui, je sais c'est sûr. Et dans nos qui chez mam, ha, dans une vingtaine, zo met koeschet. En dan praat ik een man dan weer na, en ik zei, hey, oh. Ik heb die gerecht gewerkt. Dan weet u het keer, chaque is je dan weer winteren, en mijn woon dan verder. Bosse, we hebben een goed lief, dat ze willen proberen. Hala, mijn woon, peno, ze willen graag. Maar nu ik heb het dan pas man dan verder laten. Maar Poli gewoon proberen, maar nu vast dat hier dat gas Poli kan nemen, om bezoek te schenen laten hier, wat doe ik? Krijg je bier niet zeg? Oh maar de wil een keer penalty zeg jij moet dat, alles staat met pichard, maar dat gaat wel. A bozerie wat dan over breed nog een keer figuur regulier toe dan over een miljoen is maar dat. Ah ja, maar wij mij wonen in een ouder boek, maar joh. Heer, je wil vast goed eens duur alleen hier zitten, maar na gaan proberen te redden. Ah, ja, oma, dat je passeert là, je die geld, maar school d'abord de passer, kies naar prendre zo stripel brouw. Maar misschien niet buren naar over november gaan en dan stripel naar zo buren die dat stoma d'abord ben leeg. Ah, krijg nu, alleen, misschien dat touw dan niet is dat proberen. Maar chaque is wat. Dat wordt een strip, ik wil juist nog sacoche à main, ben gaan dat niet gaan. Aha, je pleegt dat ik me wat strip opbrengen. Pakken brouwen wat in van, oh maar de voor die leden nog je balt toch wel maar je die bruset. Ah, dan over met de bakken strip, kiezen maar gewoon een fase gaat door samen. Oh maar de heer wat toe dan over. Ik wil juist Poli met tegen nog een beetje als Amsterdam bron met een beetje niet gaan. Sta je daar wel eens al? Die luska, traden maar. La chaque c'est dans l'île dans my woon. Daar in de zee, dan dus ik ben aan het gaan eens met die man. Oh, en dat toch wel mijn woon in jullie zomer. Want ik ga naar het restaurant, ik heb partout mee, dat kan zeggen. Maar ik ga je ook even, dat je gewoon dit, allez, à 10 paquets là-dessus. Oh, Pauli, non, c'est, oh là là, mon d'arrêt personne, agresse tout, ou vous direz, là, t'as fou d'avec la merde. Allez, Pauli, vraiment, io contente. Intervusca da dare alla persona che dare da desarmo una dare. Agrei tu sta che Pauli da vuoi la dare. Tu che aveva la gente che ha. Allez, ma, Rodiana Antoine, allez, spacca voilà. Oh, en dan ma persona va créer une lunette ou la ramasser lo strippo. La lavare appunto una mano balto a poligassune a tavola lavare me sgradeur déjà ramasse lo strippo chaque salare ma spunto dan che cada veliva strippo hier dan 3 de goeie, ze lavare am deur, ramassi do strippo. Oh, non, de vie, va lavare chaque, zij die had een best, strippo daar.